Is this your first time? Yes. What do you think of this city? It's really beautiful and the mood is just great. So it's really cool to walk through a city where all the people are cheering and not like when you walk outside of the city there are no people, nobody's cheering and you just want to get to the next city because it's so boring outside. Wat sta je hier uit te delen? Dankjewel. Wat sta je uit te delen? Meloenen. En is dat goed voor de mensen die lopen? Ja. Er zit veel vocht in, hè? Net als een glaasje water, maar dan lekkerder. Ja? Heb je al veel weggegeven? Ja. Helemaal uit Groningen. Ja, klopt. Ja, dat is niet helemaal waar, want ik woon eigenlijk nu in Nagelen, maar dat is oud bloed. Maar Groningen? Ja, dat is mijn roots, mijn alles. En is het de eerste keer dat u meedoet? Nee, dat is 5e keer. Ik ga eindelijk weer willen voor een medaille in plaats van zo'n lelijk cijfertje. 5e keer dat u ook door Gennep komt? Nee, dat is de 3e keer. Hoe vindt u ervan? Ja, geweldig. Ik ben hier ook met Pieterpad geweest en dat is een feest der herkenning. Heel erg leuk dat dat in Gennep georganiseerd wordt. En leuk dat het allemaal ook op de markt anders gepland staat. En ja, leuk met al die muziekbandjes en zo. Erg gezellig moet ik zeggen. Ja. Ik vind het wel echt een heel leuk evenement voor al die mensen hier in Gennep. Ja, erg leuk. Met bloemen in de ruimte. klopt. Wat betekent dat? Kleur. Nog één keer, sorry? Kleur. Kleur. Dus Ja. gewoon pas bij u. Ja. Dat vind ik gewoon leuk, gezellig. En het ging me eigenlijk om die vlag, om de buurtvlag. Dus voor de buurtvereniging. Den Rode Hoek uit Elshout. En dan doe ik er een paar bloemetjes bij om het net iets meer show te geven. Is het de eerste keer dat u meedoet? Nee, 18e. 18e. En ook dus de zoveelste keer dat u in Gennep loopt, is dat altijd... Ja, sinds die 100ste Vierdaagse loop je hier doorheen en geweldig. Nou, ik ben alvast aan het oefenen hoe het is om dadelijk onder de boog door te lopen. Ik heb nog nooit van mijn leven de Vierdaagse gelopen, dus het is nou even oefenen. En vooral onder de boog van Gennep door. En ja, dan moet ik natuurlijk met de burgemeester op de foto. Hier is de boog. Welkom in Gennep. Nou joh, dit is een ervaring. Even ja verzwaaien. Hey. Ja, wat leuk al die mensen. En ben de echte keer voor 5 minuten ben de, ja, gewoon de ster. Zelfs mijn schoonzoon, hallo. Kijk, en dan kunnen we hier als Gennepenaar, mag je hier rechtdoor. En dan mag je tussen de gladiolen gaan staan. En dan kom je met onze collega Chris. Hey, alles goed? En met de burgemeester op de foto. Kijk eens even naar de... Zo doen ze dat hier in Gennep. Zie je een Gennepenaar? Ja, helemaal goed. Goedemorgen. Goedemorgen. Is het de eerste keer dat u meedoet? Nee, dat is al de 35e. 35e. Dus zoveelste keer dat u door Gennep loopt? Hoe vaak loop ik nou de Gennep? 10 keer of zo? Is dit dan altijd het hoogtepunt? Eigenlijk Ottersen, maar daar kom ik vandaan. Ja, vooruit. Maar ja, we hebben hier een mooie winkelstraat. Een keerpunt van eigenlijk de 50 kilometer. Ja. Geeft dat dan toch weer motiverend voor als je zo'n groot stadhuis loopt? Ja, nou ja, de route is verbeterd sinds ze door Gennep komen. Dat is één ding wat zeker is. Het is gezellig hier altijd. De mooiste route, de Lus van de 50 is nu het mooiste. Met een natuurgebied hiervoor. Dus het lopen gaat goed? Gaat super. Het is, ja. Ik zie dat u al een biertje in de hand hebt. Zeker weten. Dus, heeft u die ook verdiend, denk ik? Dat denk ik wel, ja. Dat is, ja. En dan gaan we nou naar de Nierstraat. Dat is een heel oud straatje van Gennep. En altijd mooi om het versierd te zien.
Hier word je ook altijd toegejuicht, dus het is echt de moeite waard om hier te lopen. Om mee te doen naar de Vierdaagse. Hoor eens van het publiek. Hey! Kijk eens, wat een enthousiasme, wat een enthousiasme. Is dit niet fantastisch? Dit is scherp, jongens. Dit is scherp. Fantastisch. Hallo. Waar komt u vandaan? Wo ich herkomme? Ja. Aus dem Ruhrgebiet, Herten. En wat doet ze hier? Mein Freund wohnt hier. Ah, zo. En die hebben cake Ja. voor die wandelaars. Selbst gebacken. Zelf gebakken. Selbst 10 Stück. Maar waarom? Einfach zu Spaß. Ich wurde gefragt und dann habe ich gesagt, so, ich backe. Ja, wat ik gehoord heb zijn dat het suikerkaneelbroodjes zijn. Zelf gebakken met buurt of wat? Nee, dit wordt vanuit de gemeente aangereikt aan de wandelaars. En wij staan namens Colorado Capers staan we hier vandaag. Oké, toch voor een goed doel. Altijd voor een goed doel. En hebben ze al goed ervan gegeten? Nou, zoals je ziet, die kratten die daar staan, die beginnen aardig leeg te raken. Hè? Ja. Dus wat dat betreft gaat dat best wel goed. En ik moet zeggen, ze pakken het aan het begin. En ik hoor dat ze op het einde weer extra pakken omdat ze het zo lekker vinden. Dus wat dat betreft vallen ze in de smaak. Dus zou zeggen, probeer er eentje. Dat is een compliment voor de bakker. Ja, ze komen bij Arts vandaan, heb ik gehoord dus. Haha, kijk, alles van hier. Ja, alles van hier. We hebben het lokaal inderdaad. Lokaal wordt het gesponsord. Toerist Info Gennep. Ja. Zijn daar tijdelijk verhuisd. Wij zijn tijdelijk verhuisd, Maar klopt. zeg maar een mooie locatie dan voor de Vierdaagse. Een hele mooie locatie. Niet alleen voor de Vierdaagse, maar ook voor de rest van het seizoen. Zitten we hier tot en met, denk oktober. Midden in de Zandstraat. Dus het is een hele leuke locatie. Ja, iedereen kan ons vinden. En wat doen jullie nou hier momenteel? Nou, wij proberen de deelnemers een beetje te vermaken. En we delen hier gratis folders uit. Zodat ze nog meer te weten komen over het mooie Gennep. Kijk, en lukt dat een beetje? En dat lukt heel goed. We hadden straks nog een deelnemer die vroeg nog naar de naam van de omgeving rondom het Genneperhuis. En toen konden we hem aan de naam Maaskamp helpen. Ja, dat was wel grappig. Hoeveel hebben er jouw handen al gaan getikt? Dat weet ik nog niet meer. Is dat niet meer te tellen? En dan komen er nog een hele hoop, hè? Ja. Oké. Succes! Succes. Doei. Ik doe al sinds maart strijd ik voor het KWF. Haal ik zoveel mogelijk geld op en dat doe ik in combinatie met de Vierdaagse. Vierdaagse. Is het ook de eerste keer dat u meeloopt? Nee, dit is de 6e keer. 6e keer? Ja. En dan loopt u nou door Gennep, hè? Ja. Door het stadje. Ja. Heeft dat dan andere motivatie dan dat u bijvoorbeeld naar buiten loopt? Ja, zeker weten. Het is altijd wel gezellig hier. Mooi sfeertje hangt er altijd en het geeft altijd extra energie natuurlijk. Hè. Ja, dus dan knallen we gewoon lekker door. Kijk, ja. nou, veel succes! Ja, dankjewel. Bedankt hoor. Hoeveel handen hebben al mogen klappen, burgemeester? Oh, heel veel. Hoi, alles goed? Ja, dankjewel. Nou, tot volgend jaar. En het weer zit mee en de mensen zitten mee? Ja, het weer zit mee. Prachtige ambiance hier. Midden in het hart van Gennep, wat wil je nog meer? Het is een geweldige sfeer. Ik geniet ervan. We zijn er natuurlijk nog lang niet, maar ja, ik vind het fantastisch. Is het dit jaar anders? Nee, het is niet anders. We staan al voor de tweede keer hier bij ons op de hoek. En dat is eigenlijk wel een mooie plek. Er komen de wandelaars aan en die kunnen dan al meteen genieten van onze muziek. Dus dat is hartstikke mooi. Maar dat is eigenlijk echt een keerpuntje van de 50 kilometer van de wandelaar. Dit is de keerpunt van de 50 kilometer. Dat is ook hier door Gennep komen en toch hier tussen het volk komen. Een beetje feest, een beetje muziek maken. Krijg je ook veel reacties van de wandelaars? De wandelaars vinden het geweldig en hun applaudisseren dan voor ons in plaats van wij voor hun. Dus dat is hartstikke leuk.
Ja, jullie lopen mee met Vierdaagse, maar ja, denk ik een tussenstop of niet? Ja, dit is de tweede tussenstop voor ons. Lekker visje, een beetje zout erin, colaatje en dan zometeen gaan we weer volle bak door. En hebben jullie hier vanaf het begin al naar uitgekeken? Hebben jullie deze plek gekozen? Jazeker, vorig jaar zaten we hier ook. Werden we ook geïnterviewd door jullie. Dus des te leuker. Het gaat goed. Dus even voetjes omhoog, even rusten en gaan we weer verder. Ja, dat is wel lekker. Even de sokken, schoenen uit. Daar droge sokjes aan, een beetje talkpoeder erin en dan gaan we weer. En hoe voelt dat dan als je de schoenen weer aantrekt? Ja, eigenlijk prima hoor, maar ik doe dadelijk wel droge sokjes aan. Ja. Een beetje talkpoeder in mijn schoenen en dan ga ik weer. Dan zitten ze weer zoals vanmorgen. Ah, top. En heb blaren gehad? Eén heel kleintje daar. Nou, die schade valt mee. Die schade valt best mee hè? Ja, dat valt eigenlijk wel mee. Dus het gaat goed. Het gaat lekker. Dat is toeval, dat is toeval. Dat is toeval. Dus nou, dan even genieten en dan gewoon door. Gaat dat lukken? Zeker, gaat zeker lukken. We lopen lekker en niks te klagen eigenlijk. Nou, succes. Perfect, dankjewel. Ik loop elke dag bijna in Gennep en omgeving. En ik hou de boel een beetje schoon. U bent van ons. Ik leer het mijn kleinkinderen. Dus, Dus dat doet u gewoon elke dag? Zo wel elke dag. Als ik een beetje tijd heb, loop ik. En meestal vroeg. Vermoeiend deze wandeltocht? Het is niet licht, ja, het is best wel vermoeiend. Maar het is ook wel leuk. Gewoon genoeg drinken en eten en goed uitrusten, dan is het wel te doen. Maar de onderkant, je schoenen, je voeten, dat is niet zo best? 5 blaren had ik vanochtend. Okay. Allemaal doorgeprikt? Niet allemaal, zolang het niet hoeft, doe ik het niet. Maar het lopen gaat goed, ja. Okay. Je loopt hem wel uit vandaag? Ik ga hem uitlopen sowieso, ja. Okay. Ja. Wens ik je heel veel succes. Dank u wel. De sfeer zit er goed in, of niet? De sfeer zit er heel goed in. Is het de eerste keer dat jullie meedoen? Tweede keer. Tweede keer. En dan tweede keer door Gennep? Ja, zeker. Is dat speciaal? Is dat anders dan andere plekken bij de Vierdaagse? Net zo gezellig als de rest, denk ik. Ik vind het top. En wat ik al zei, Gennep is top. Gezellig. Dus, en we worden goed verzorgd. Zo'n vlag achterop, is dat nou een extra hindernis? Ja, tuurlijk. Maar waarom bent u daarvoor uitgekozen? Nou, disciplinaire straf. Nee, geitje. Nee, moet er iemand het doen en ach ja, de dingen kan ik wel dragen, neem ik wel mee. Dat is een beetje het ommekeerpunt van de 50 kilometer. Het ommekeerpunt is dat een beetje het hoogtepunt van de donderdag. Ja, weet je gaat van start naar start en aan elke start dan vrolijk je weer op door het publiek. Dat is gewoon geweldig. Ja, dat kijk je gewoon op. Hé, dankjewel hè. En hoe is het hier verlopen? Ja, heel goed. Lekker gemoedelijk sfeertje. Mensen lekker aan het wandelen. Fietsers laten we afstappen op dit moment, want het wordt te druk. En die lopen gezellig mee, dus heel gemoedelijk, lekker sfeertje. Prachtig weer. Wat willen we nou meer? Ja, dat klopt. En verder geen ongeregeldheden of wat dan ook gezien? Nee, een enkeling die wat moeite heeft om af te stappen, zal ik zo zeggen op dit moment. Maar goed, op het moment dat we die wat dringender toespreken, wordt dat ook gedaan. En voor de rest gaat alles prima. Dus. U loopt voor de eerste keer mee? Nee, ik loop voor de derde keer mee. Derde keer. En hoe bevalt dat dan? Bevalt heel erg goed. Dit is de hele mooie route. Gastvrijheid bevalt heel erg goed van alle mensen. En ja, ik vind zelf persoonlijk dit wel de topdag. Dus, is er dan ook een andere sfeer zo in als je door zo'n stadje komt dan in de natuur? Ja, het is allemaal anders en het is beide even leuk. Kijk, jullie zitten heel dichtbij op de route, hier precies aan het randje. Is dat dit jaar anders dan normaal? Ja, ik moet zeggen dat ik wel een deel van het terras hier in de gemeente Gennep mis. Ik weet niet wat er allemaal aan vooraf is gegaan, maar dat vind ik wel een beetje jammer. Maar ik kan nog wel genieten. Absoluut. We zijn begonnen met cola. Om 7:30 's ochtends is het nog te vroeg voor een biertje. Maar dat gaat zeker nog wel komen zometeen. En hoe is de sfeer hier? Hoe is de sfeer? We waren een beetje laat wakker vandaag, maar ja, die mensen moeten ook wakker worden in het bejaardenhuis. We moeten nog allemaal aangekleed worden. Dus rond 8:00, 8:30 waren ze hier. Is dit iets waar ze altijd naar uitkijken? Volgens mij wel. We hebben dus mensen van Norbertus zitten, Norbertushof en van Liebermanhof. Dus een kleine 60 mensen met natuurlijk begeleiding erbij. Dus een dikke 100 mensen hebben hier nou staan. Dus komende jaren weer.
Wat ons betreft wel, ja. Dus als wij een keurig plekje krijgen, we hebben nu een mooi plekje hier voor het stadhuis. Midden in het tumult hier in Gennep, geweldig leuk plekje. Mensen genieten ervan, kun je zien. Het is de tweede poging. Tweede poging. Wat klinkt dat? Nou, dat het dit keer een stuk beter gaat dan de vorige keer. Ik ben er nog. Oh, pas op. Is het wel de eerste keer dat u in Gennep loopt? De eerste keer. Nou, Zeker. De eerste keer dat u in Gennep bent? De eerste keer dat ik er ben ook. Ja. Wat vindt u ervan? Ik kom uit Rotterdam. Maar wat vindt u hiervan? Dit is gezellig. Dit zorgt ervoor dat ik energie krijg. Kijk, als je kijkt naar het stadhuis, goed ontvangst. Met de burgemeester, ik zie hem. Kijk, veel plezier. Dank u. Jullie zijn wandelaars, zitten hier even op het terras, maar jullie zijn niet gestopt, hè? Nee, tuurlijk niet. Nee, ik hoor... Dus dit is zo'n pauze. Even bijkomen. We zijn op de helft. Maar jullie zitten dan lekker liever even op het terras dan dat jullie ergens in een berm zitten te rusten? Nou, we zaten te discussiëren of het al tijd was voor een biertje. Maar we wachten nog heel even. Maar dat biertje geeft wel wat meer energie, denk ik. Ja, het motiveert ons. Maar ik hoor hem al roepen bij het volgende dorp. Kijk, nou, veel succes. Dank u wel, hè. Ik zegen alle mensen. Want God houdt van ons allemaal, echt waar. Heb ik zelf ervaren in mijn leven. Dus, maar ik kan niet meer, ik heb een blaar. Dus lieve helpt me. U hebt hem... Lieve helpt me. Oh, kijk. Ik ben te moe. Ja, u kunt even niet... Vijfde emmer. Is dat... Vijfde. Tweede emmer. En je hebt een stukje water in je hand. Ja. Volgens mij hoef je geen eten meer mee te nemen. Of Nee, dat klopt. Dat klopt. Ze geven zoveel lekkere dingen dat ik echt gewoon een snijdaagse heb. Is dat dan in ieder dorpstad is dat dan anders? Of? Ja, hier hebben ze een speciale bol, hè. Van die Gennepse bol. Die is echt super lekker. Die had ik in het begin. En watermeloenen en alles. Plakje cake. Je kan zoveel smullen. Dat is een beetje een omkeerpunt rond de vandaan, hè? Ja, je gaat ook nou weer naar Nijmegen. Geeft dat dan ook weer motivatie? Ja, super veel motivatie. Want ik plan mijn stops ook waar ik lekker kan eten. Kijk. En Dit is de eerste keer dat jullie meelopen, hè? Ja, voor mij wel de eerste keer. Tweede keer. En is dat dan het hoogtepunt, de Gennep? Ja, zeker. Tot nu toe wel uitgekeken. De hele week, kijk. En nu ga je daar voor een foto? Zeker. Maar dat is het stadhuis. Ze zijn niet gestopt? Nee. Maar waarom kies je ervoor om hier pauze te nemen? Nou, tada! En dan even een bakje koffie, waar extra cafeïne? Ja, zeker. Lekker. Eerste keer dat jullie meedoen? Nee. Nee, dat is de zoveelste die het vraagt, de 24e. Ja. En is dat dan toch wel altijd het hoogtepunt? Nou, sinds Gennep erin is wel. Zeker. Gennep moet blijven, hè? Gennep moet blijven. Nou, Gennep is altijd een leuk plaatsje om doorheen te komen. Hoeveelste keer voor u? De 17e. Ja. Hoe zei je? Het wordt nooit oud om het dit te doen? Nee, misschien, ik weet het niet. Mijn dochtertje loopt ook dit jaar voor het eerst mee, dus vandaar. Ik hoop dus straks samen te komen, zeg maar. En dan samen te finishen. Ik doe voor de gezelligheid een stukje mee. Maar zou je ooit een keer mee willen doen? Nee. Waarom niet? Maar ik loop omdat het een beetje te ver is. Maar ik loop voor de gezelligheid een stukje mee. Ja, we vinden de wandelaars tot aan de gemeente. Wel gezellig, denk ik. En leg je ook een beetje uit hoe Gennep is? Nee, de loop zit er snel voor. Ah, zo. Nou, heel veel succes. Ik blijf wel in Gennep. Ik loop voor de gezelligheid een stukje mee dat het dan mijn wens is. Maar ik loop niet de hele Vierdaagse mee. Goed snel Sint op en dan gaan ze die rennen. Ja. Ik loop voor de gezelligheid een stukje mee, maar ik ben geen Vierdaagse wandelaar. Nou, veel succes. Ja, het is wel een leuk feestje. Iedereen is vrolijk, blij, ook goed weer natuurlijk. Maar de sfeer is goed hier in Gennep. Ik hoop dat de wandelaars een beetje opgepept worden door en kilometers kunnen eindigen. Ja, dat klopt. Ik stond vorig jaar een stukje ver aan die kant op, maar dat is nu een koffiehuis geworden. Dus dat gaat sowieso niet. Qua overzicht heb ik hier wat minder, dat klopt. Maar het is wel een perfecte plek qua geluid. De boxen staan dan in de winkel staan. Dus jij doet dan eigenlijk een beetje. Jij doet dan belangrijk, kan het succes goed hebben. Ja, ik bepaal een looptempo misschien, maar dat is alles.
Hup, jongens. Dankjewel man.